Hallo, ich bin der Christian aus Frankfurt und ich freue mich sehr, dass ich jetzt hier in Breskens zum ersten Mal das Neujahrsschwimmen mitmache und ich möchte mal sehen, ob ich das aushalte, in der kalten Nordsee schwimmen zu gehen am 1. Januar und bin wirklich sehr gespannt, weil ich war noch nie in so einem kalten Wasser und möchte das jetzt mal probieren. Viele Grüße. Het is beter als een sauna. je huid gaat helemaal tintelen. En een hele dag. Ik ben Twan Timmermans en ik woon momenteel in nummer 1. Ik kom oorspronkelijk uit Brabant en sinds 4 jaar woonachtig nummer 1. Ik ben Brigitte Cornelis en ik kom ook uit Breskens. En ik ben gepensioneerd sinds kort. En ik word gecoacht door Twan Timmermans, want die heeft een bedrijf. En gecoacht met zwemmen en met blote voeten, hardlopen, maar dat kan beter Twan zelf vertellen. Ja, vertel eens iets over je bedrijf. Ja, ik heb een bedrijfje opgestart, Ahimsa Wereld. En Ahimsa Wereld te houden in yoga, barefoot running, coaching. Ik masseer ook. Ik ben sportmasseur van oorsprong en daarnaast heb ik nog allerlei andere cursussen bij gedaan. En ik loop iedere week met een clubje hier op het strand, barefoot running. En daar geef ik ook les in. En ik begeleid ook mensen daarin. Ademhaling, ademhalingstechnieken, yoga, privélessen geef ik ook. Ja, het is een prachtige omgeving natuurlijk om dat allemaal te doen. En natuurlijk de nieuwjaarsduik. Ja, wou ik net vragen, ja. Wat is het verband met de nieuwjaarsduik? Het hele jaar door gaan wij het water in. Wij lopen ook het hele jaar door op blote voeten. Zomer, winter. En dan past die nieuwjaarsduik die past er perfect bij. Dat is echt leuk om te doen. En je ziet ook ieder jaar wordt het groter en groter. En de mensen die vinden het zelf ook fantastisch. En ook de mensen langs de kant. Ik vind het een prachtig evenement. Ja. U bent ook het water ingegaan? Ik ben ook het water ingegaan. Ik ben een leerling van Twan. Hij coacht mij dus ook met de blote voeten, met de wandelingen en ook met de ijsbaden. We doen ook ijsbaden. Heeft hij me ook voor gecoacht. Dat is van Wim Hof. Dus ja, dankzij Twan ben ik helemaal gemotiveerd om allemaal zulke soort dingen te doen. Dus ik vind het helemaal fantastisch. Wim Hof staat ook wel bekend als de Iceman. Die doet dat dagelijks en die gaat nou heel de wereld rond om dat verder te promoten. En die heeft heel veel volgelingen, ook heel veel mensen die daar al goede resultaten mee hebben bereikt. En ik sta daar zelf ook volledig achter. Ja. Wat zijn voor mensen die geen ziekte hebben, maar die gewoon hun gezondheid willen verbeteren? Wat zijn dan de voordelen van die levensstijl? De voordelen daarvan zijn dat je nog minder ziek wordt, nog sneller herstelt. Dus dat is eigenlijk het grootste voordeel daarvan. Ik ben zelf hardloper en ik loop al een jaar of 7 nu marathons. En ik merk gewoon dat sinds dat ik dat doe, dat ik gewoon veel sneller herstel. Je wordt sterker en je hebt meer weerstand. Ja,
En terwijl ik toch ouder word. Dus ja, meestal is het andersom. Naarmate je ouder wordt, dan krijg je minder weerstand. En bij mij is het net andersom. En ik wil het ook promoten en uitdragen. Ja. Oké, nog veel succes. Ja, hartstikke bedankt.